geen enkele behoefte om hier nuances te laten bestaan. Het is voor mij volstrekt ondenkbaar dat de Partij van de Arbeid met de PVV van Wilders met deze denkbeelden samenwerkt. Ja, ik denk dat het van iedere politicus verstandig is om zoiets te zeggen, met name op dit moment. Allereerst al omdat het geen politieke partij betreft, maar een, ja, hoe moeten we het noemen? Beweging? Een beweging. Laten we het hebben over angst. Film, documentaire die jij hebt gemaakt, Michiel van Erp. Hoe kun je angst laten zien? Nou ja, dat was het hele ingewikkelde van de film. Want Duke is een van de hoofdpersonen. Maar wat er in hun hoofden gebeurt, dat kan je natuurlijk niet vastleggen. Maar wij hebben onze hoofdpersonen vooral gevolgd tijdens hun exposure-oefeningen, zoals dat heet. Dus oefeningen waarin ze hun angsten te lijf moeten gaan. Het schijnt zo te zijn dat 1/5 van alle volwassen mensen, van volwassen Nederlanders, daar ooit mee te maken krijgen in hun leven. En dan praat je niet dat je in één keer bang bent voor spinnen, maar dan praat je over wat structurelere angsten die ook je dagelijks leven belemmeren. Tjoeke. Ja. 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 Ben je bang? Nee, nu niet eigenlijk. Dit is Mijn angst is, nou, om het zo te zeggen, om te douchen. Zeg maar, ik hecht zoveel waarde aan douchen dat ik wil dat het zo perfect gaat dat ik bang ben dat alles het misgaat, dat ik me echt verschrikkelijk voel. Ik heb zeg maar al best wel veel eigenaardigheden vanaf mijn 7e, denk ik. Cadeautjes niet willen openmaken. En, nooit openmaken? Nooit openmaken. Op mijn verjaardag dan kreeg ik ze dankjewel en dan legde ik ze weg en dan was het klaar. Hoe lang douchte je op het dieptepunt van die stoornis? Soms 3 uur en dan 3 keer per dag. Vanaf het moment dat ik onder de douche vandaan stap, heb ik al, oh shit, ik moet morgen weer. Dan ben ik al helemaal bezig van hoe ik dat de volgende dag ga doen. Oké, mag ik even je lijf afspoelen nu? Mag mijn haar niet meer? Nee, met je lijf. Dit was een flooding-experiment. Een flooding betekent dat zeg maar, je niet in stapjes je angst gaat afbouwen. Dus van 3 uur naar 2 uur naar 1 uur. Maar dat je meteen alle handelingen en alle gedachten uit je hoofd probeert te zetten. We hebben de mensen een jaar gevolgd. Maar we waren al 2,5 jaar met de film bezig. Dus René van het Erven, die de research voor de film gedaan heeft, die heeft met ontzettend veel mensen gesproken. Dat heeft heel vaak langs gegaan. En heel langzaam zijn wij ook eigenlijk gaan filmen. Een heel sterk moment in de film is ook dat je de straat op gaat met een microfoontje. Maar dat weet niet iedereen die op de straat loopt. Nee. En dat je aan die mensen vraagt wat ze eigenlijk van jou vinden. U zou het niet raar vinden om mij aan te raken, niet vies, niks. U hoeft het niet te doen, maar gewoon stel dat. Nee. Of dat u niet bij mij in de buurt zou durven komen. Nee, heb ik helemaal niet. Kees de Lange, u bent voorzitter van de Nederlandse Bond van Pensioenbelangen. U heeft inderdaad goed gelezen dat ik woede heb. En ik heb die woede niet alleen. Als ik kijk naar onze organisatie en ik kijk naar de e-mails die binnenkomen, ik kijk naar de telefoontjes die op het bureau binnenkomen, dan zie ik een situatie die ik nog nooit eerder gezien heb. En ik loop toch al een tijdje mee. Het gaat niet goed met de pensioenen. Het is in verkeerde handen. En dat is buitengewoon zorgelijk en daar moet iets gebeuren. Nou, wat we tekortkomen is dat alle zekerheden door een slecht beleggingsbeleid op heel veel plaatsen ondergraven worden. Ik denk dus dat die tijd voorbij is en dat een blind vertrouwen in de overheid en een blind vertrouwen in de financiële instellingen met name, dat volkomen misplaatst is. Waar zijn al die boze bejaarden dan? Nou, dat zeg ik. Wij krijgen ze e-mails komen met honderden binnen. Maar ze staan niet op het Malieveld. Nee, ze staan niet op het Malieveld. Jan Nagel, u zit hier omdat u zich over dezezelfde kwestie zo opwindt dat u zegt, ik wil daar eigenlijk gewoon een politieke partij of een beweging. Wat wordt het? Een partij. Een partij als het doorgaat. Ja, als het doorgaat. Wij maken op het ogenblik met een kleine club reizen door het land. En wij merken dat het bijzonder leeft onder diverse generaties. En het moet niet alleen een oudere partij zijn. Stel voor dat u, meneer Witteman, want u gaat misschien ook die richting op. Dan zou u ook lijsttrekker kunnen worden. Dat ga jij niet doen. Dat gaan we niet doen. Nee. Djoeke, ga jij Arie Boomsma, heb je die gemist? Nee. Arie, je bent terug. Ja. Welkom. Dank. Fijn dat je hier aan tafel bent ook. Was het niet een hele onaangename periode? Zeer. Hoe voelde je je? Nou, pieken en dalen. Je gaat in zo'n periode echt van woede, van onbegrip ook voor zo'n publieke sanctie, schorsing. Ga je tot ook een soort zelfreflectie van ja, ik kan wel heel erg boos worden, maar ik heb ook zelf die beslissing genomen. Het ging allemaal om foto's in dit blad. Het blad dat heet Lomo, komt van de redactie van Linda. Nou, het begint gewoon met het niet inlichten. Daar begint het absoluut. Dat je als omroep, als directie er niet op kan rekenen dat je gezichten eerst overleggen voor ze dingen doen. Daar begint het mee. En daar komt bij dat het op een zeer gevoelig thema is. En gevoelig omdat binnen de EO-achterban heel veel visies zijn op homosexualiteit.
homoseksualiteit. Ik vind vanuit het christendom te vaak een liefdeloos en veroordelend signaal richting homo's klinkt of homoseksualiteit. Ik vind het belangrijk als ik mezelf als christen profileer in de media. Ik moet bij dit plaatje steeds denken dat jij die dag zei dat Linda hier was. Hij trekt zijn mode hier net uit. Dat was een goeie. Maar toen hebben ze bedacht dat op het niet overleggen op een gevoelig thema 3 maanden sanctie staat, 3 maanden schorsing. Er wordt gewoon gelachen hier in de hoek. Dat is een hele serieuze zaak. Ja. In mijn hoofd was het al zover dat ik dacht, nee, ik kan niet, nu dat dit zo publiek is gebeurd, kan ik niet meer geloofwaardig als EO-gezicht naar buiten treden. Want iedere keer dat ik de grenzen opzoek of een spannend thema behandel, zoals homoseksualiteit of drugs of seks of andere dingen, dan zullen mensen zeggen, tot zover mocht je dus en anders word je teruggevlogen.